Hallo, Openbaar Belang. Wij zijn Nijhuis Bouw, Team Zwolle. En ons kantoor zit ook in Zwolle. Jullie kunnen ons kennen van onze nieuwbouwprojecten, grote renovatieopgaven, maar ook van service en onderhoud. We zijn een betrouwbare, vernieuwende en solide partner die graag langdurige samenwerkingen aangaat met haar opdrachtgevers, medewerkers en partners. Met onze specialisatie in onder andere service en onderhoud denken wij een hele goede bijdrage te kunnen leveren in die langdurige samenwerking met onze opdrachtgevers. Omdat wij bij dagelijks onderhoud het meeste bij uw bewoners achter de voordeur komen, lichten wij onze visie op dit onderdeel graag aan u toe. Samen met u werken wij er graag aan om deze visie werkelijkheid te laten worden. Dit zijn Anja en Willem. Zij zijn bewoners van een van uw woningen en hebben een reparatieverzoek. We leggen u graag uit hoe wij dit reparatieverzoek verwerken. Anja is aan het douchen in de badkamer en Willem zit in de woonkamer. Willem merkt dat er een druppel van het plafond naar beneden valt. Anja en Willem loggen in op het huurdersportaal en voeren hun reparatieverzoek, inclusief foto's, in het portaal in. Ze reserveren in het systeem een tijdsblok bij de vakman, Luc, van Nijhuis. Het reparatieverzoek wordt direct ingeladen in uw systeem. En doordat dit systeem gekoppeld is aan het systeem van Nijhuis, komt deze melding ook direct als serviceorder binnen bij Nijhuis. De binnendienstmedewerker van Nijhuis Bouw neemt contact op met Anja en Willem voor verdere onderbouwing van de melding. Dit doen zij zodat de juiste materialen en vaklieden in het aangegeven tijdsblok bij de bewoner op de stoep staan en de melding in één keer kan worden opgelost. Zodra het probleem helder is, worden de gegevens digitaal doorgestuurd naar de vakman van Nijhuis en een partnerinstallateur. De vakman en installateur accepteren de order en gaan met de juiste materialen onderweg naar Anja en Willem. Bij aankomst neemt de vakman de melding en oplossing met Anja en Willem door. De vakman maakt via de app foto's van de situatie zoals hij deze aantreft. En vervolgens gaan de vakman en installateur aan het werk om het probleem op te lossen. Nadat de werkzaamheden gereed zijn, maakt de vakman wederom foto's met de app om vast te leggen hoe hij de melding heeft afgehandeld. De vakman vertelt Anja en Willem dat de melding is afgehandeld en het probleem is verholpen. Nu hij er toch is, vraagt hij of hij verder nog iets kan betekenen voor Anja en Willem. Anja geeft aan dat een raam slecht wil sluiten. Voor het slecht sluitende raam wordt een nieuwe digitale bon aangemaakt. Er wordt vooraf een foto van het raam gemaakt en vervolgens wordt deze hersteld. Na afronding van de werkzaamheden wordt wederom een foto gemaakt en wordt een beoordeling in de app ingevuld. Anja en Willem gaan akkoord met de werkzaamheden en zetten hun handtekening onder de digitale bonnen. Daarnaast vullen zij ook een klanttevredenheidsformulier in. De gereedmelding van de order komt direct binnen bij Nijhuis Bouw, waarna deze automatisch wordt doorgezet naar de verhuurder, inclusief handtekening van bewoners en documentatie. Anja en Willem nemen afscheid van de vakman, waarna deze vertrekt naar zijn volgende klus die al klaar staat in de app. De binnendienstmedewerker van Nijhuis verwerkt de gegevens en maakt hier facturen van, die direct beschikbaar zijn voor openbaar belang. Uiteraard kunnen meldingen ook telefonisch worden aangenomen. Door de verschillende logmomenten en ingevoerde gegevens door de vakman is achter de schermen veel data verzameld. Bijvoorbeeld gemeten werktijd, het probleem, de oorzaak en de oplossing. Alle verzamelde data wordt in een database opgeslagen en wordt weergegeven in interactieve dashboards, waarmee bijvoorbeeld de met u afgesproken KPI's in beeld kunnen worden gebracht. Op basis van deze informatie kunnen we, daar waar nodig, bijsturen en verbeteren. Daarnaast geeft de verzamelde data ons een schat aan informatie, die ons steeds beter in staat stelt om onderhoud aan complexen te voorspellen en de juiste keuzes te maken bij toekomstige nieuw te bouwen of te renoveren projecten. Zo worden we samen elke dag een beetje beter.